Johannes Rietma, dit is lekker hè? Goedemiddag. Ja, zeker. Ja, dit zit lekker strak in mijn kop, ja. Hoe is het met jou, joh? Ja, gaat best. Nog druk met de muziek? Ik ben elke week gewoon naar voort, ja. Met een band of solo? Nee, maar alleen nog naar mijn band. Ik heb toen op laatst die tapeshows van Jelle Hoeren lang. Dat vond ik eigenlijk net zo vol in mijn want Dacht ik al, ja. je rieden van daar naar daar naar daar. En we hebben een bandje in elkaar gesteld, de Bounty Hunters. We zijn met z'n trein, ik speel zelf basgitaar en we hebben een gitarist erbij en een drummer. En de gitarist die zongt ik een heel soort, dus dat scheelt ik wel, dan ben je al tweestemmig. En daar ben we eigenlijk de hele zomer allemaal voor geweest. En vooral live. Geen platen, even cd's. We zijn nu aan de gang. We gaan straks in januari 2 weken naar Curaçao aan. Bleek je? Ja, werkvakantie zetten we dat even noemen. Nee, maar dat, ja zeker. Maar dan moet, de nummers kunnen we weer op nee. Want het staat al even stil natuurlijk. Ja, je gaat van boekingskantoor naar boekingskantoor. Het laatst nog zit je bij de goeie. En nou heb je een leuke band om je heen en wij je maar verder kennen. Eindelijk het kwartje van. Ja, juist. Ja. Nice praten we even erom, want de Nacht van Friesland komt eraan. Ik zeg je op een fiets met Jelle B. Maar ik moet even naar Div, even snel jongens. Je hebt iets net goed in, Curaçao, noem eens krul. Waar ga je hem zitten? We wonen in Ljouwert. Ja, heb ik een goed plak. Ja. We hebben inderdaad, wij gaan dus nou en dan ik even tussenuit. Dus we hebben een weekend in Drenthe zitten. In een hutje op de hei. Waar de was, jongens, trouwens. Daar, Bij de was, Leute. Is lekker, het bier is goed. Zeker. Zij gaan naar je album met Johannes. Kijk die jongen hier. Div, fantastisch. Ja, hartstikke mooi man. Goed, we gaan naar de break daar en dan ben wij er gewoon bij het laatste uur. Groot volk, gezellig, onder de bar en muzikanten. Wat mij onbelangrijk, bedoel lekker hingen. En graag gedaan. Nou, Johannes Rietma. Ja, Slayer. Ja. Ik hoef niks met de zussen, dat draait alleen naar mijn derde. Was was een cover van Slayer niet? Nee. Daar begin ik niet maar net aan, denk ik. Hey, Nacht van Friesland, dat hangt de onleiding dat je best. Ja. Wordt een mooi feestje. Nilsson, Jan Smit, Ronnie Flex, mooi werk, Jelle B. En Johannes Rietma. Ja, zeker. Wat voor Jan wordt het? Het is Nijweek, hè? Na week is het, 14 november. En om 8 uur begint de muziek. Je al wacht naar 8 uur. Zo'n uur gaan het warm al liepen. Wij is op tijd, want alles gaat natuurlijk, het stroomt de hele jaar terug. Alle verschillende artiesten, dus het zal waarschijnlijk om 3 kwartier per artiest gaan. Oké. Dus wij staan in mijn band. WTC Expo hier in de Grutte Hal, dus het is met de hele band, hè? Hey, ik zeg een filmpje met die en Jelle B. Wat wie dat? Ja, Jelle die appte mij medisch van hey, zo wij een filmpromotie als een promotie voor de Nacht van Friesland. Dus hij snel bij me op koffie geweest. En hij zei, ja, hoe zullen we het eigenlijk doen? Dus we hebben al wat fiets gepakt en zei we het filmpje maar even maken. Is er nog wat speciaals aan? Ik niet iets van de keten of zo? Ja, de keten die kennen een filmpromotie van, de meesten die in de keten zitten, die kennen een filmpromotie. Keten voor de jongelui, hè? Achter op het tuin. Ja, achter in de tuin, een oude caravan of een bouwunit of wat dan ook maar. Die kennen een filmpromotie van de keten en of een foto. En die kunnen ze even op Facebook van de Nacht van Friesland zetten. En dan zetten wij dat in volgorde in het wat draaien. Dus ik ben keten die kunt zien je kaarten winnen. Per Super. keten zien je kaarten, om het zo te zeggen. Wauw, te gek man. Ja. Nacht van Friesland, na je weken. Live in ieder geval onder Johannes Rietma, Jelle B, Vangerel, Dietwa, mooi werk Jan Smit. Ze kennen nog even terug in het WTC Expo. Wordt hem hartstikke mooi, Janne. De keten kunnen zich dus opjaan. Tot in de studio hier weer met de band. Zullen we dat zo doen? Zo doen we het. Dankjewel. Mooiste weer. Ja, mooi Johannes Rietma.